Ja, mijn mensen, ja, mijn mensen. Ik hier, Karo, hier van Wellington. Ja, kijk hier. Het is wat ik wil zeggen, man. Iets wat ik wil zeggen. Ik heb wat dag. Eigenlijk wat dag, ik heb nou op pad. Ja, ik heb nou op pad. Naar mijn finale. Verwaard die weer iets op. Zo ja. Hoop maar dingen liep goed af, ja, mensen, ik heb me nou bijna laat. Dinsdag, donderdag moet ik slaan, man. Gewoon slaan. Dus ik maar net hoe het feit dat ik ga praten, hoe het feit dat ik ga praten door de rechte story. Verstaan? Maar ja, ik ga maar luisteren wat ze willen. Maar luisteren wat ze willen. Ja. Als je nou altijd bij mij gaat blijven, man. Zie je, als we niet bij mij gaan blijven, maar dat top ja niet. Dat gaat ja als top, je verstaan? Een stukje die man. Of een stukje persoon. Zie je? Wat die pentoer is maken. En goed is en dingen, verstaan? Zo ja. Groepen gaan goed niet delen, groepen gaan goed niet delen. Daar aan die kant en daar waar delen is. Ja. Het is bij slechte petitie wat ik staan. Op ogenblik zo'n werk. Ja, op ogenblik zo'n werk. Maar ja, we vertrouwen op je vader, man. Vertrouw op je vader. Hij zal altijd provide, man. Ja, hij zal altijd hier komen. Op zijn tijd. Dus ja, we vertrouwen maar op hem, man. We vertrouwen maar op hem. Ja. Maar ik kan niet zoveel geweken. Ja, altijd zo gaan met handel wordt. Zij zien emotional met handel is met iets anders, man. Zien zij. Maar zij kan niet elke keer voor jou. Laat emotional met handel, man. Nou, je kan niet. Zij kan het elke keer laten gebeuren met jou niet. Zien. Ik kan niet. Ja, dat kan niet. En hoe kwam? Het is hard hier, man. Iemand die altijd emotional te met handen. Zien ze, daar zit die wijn niet. Ja, daar is glad die wijn niet. Dat lijkt of het lekker is, maar het is glad die lekker niet. Iemand anders te met handen, die verstaan ze. Ja, ik praat bij mezelf af, man. Zien ze, ik krijg niet lekker als iemand bij mij altijd met handen. Zien. En hij doet net wielkundig. Ja, nee, ja. Federij begint met wielkundig. Nee, ja. Daar zit hij op, zien. Ja, daar zit hij op, zien. Ja. Maar ja, mensen, ik ga maar nou gaan luisteren, wat ze willen. Wat gaan we wat? Ja, wat gaan we wat hier? Wat alle besluiten, wat alle wil doen. Dat zien alle met altijd, alle besluiten, alle kiezers doen goed, wat alle lekker kan doen. Maar ooit, als het voor oors komt, dan kan ooit de kiezers doen goed te maken. Het is ooit wel leuk. Zie je? Ja. Ja. Tijd nou hoe het is. Zie, en dat is voor een company wat ik voor 12,5 jaar gewerkt heb. Ja, betekent ik nog steeds chocolie.